Het is juist de dag om die stem uit te brengen voor de Tweede Kamerverkiezings. Ek Oebele Brouwer, burgemeester van Achtkarspelen, en Klaas Agricola, burgemeester van Dantemadiel, haar een stem uitbracht. Ik ben een partijloze burgemeester, dus ik zal nooit zeggen wat ik stem of dat ik hetzelfde stem als de vorige keer. Of wat dan ik. Dat hou ik mooi van mezelf. Ik heb gestemd, want dat vind ik het wichtigste. De week al gauw uit van wat voor partij en welke kandidaat mijn stem krijgt van deze fjouwer hier. Wat ze stemt haar bloot geheim. Maar beide burgemeesters hebben wel een duidelijk beeld van wat de verkiezingen uiteindelijk opleveren moeten. We moeten omzien naar net alleen maar de Ranestad, maar ik naar het noorden, het eerst, het zuiden. Dat vind ik wichtig. Ik hoop bijspekken dat er een uitslag wijzen zal die rug doet aan de gevoelens van de samenleving. Maar niet alleen de gevoelens, maar ik me dat meestal denken van waar kom je verder mee en met wat van partijen komt dit land een stap vooruit. De uitslagen litten nog wel even op een wachtje. Dat wordt hoogstwaarschijnlijk nachtwerk. Bij de heren volg je alles likwijls op een voet. We zullen zien in mijn eigen gemeente hoe sta. Dat doet mijn collega Jerek en dat is van een Jochen Ocean. Ik zit de hele jaar voor de televisie, want krijgt ze ouderde Joen Atticus wie heb ik altijd volg. En nou Joen natuurlijk ik heel erg benijd van hoe iedereen stemt, hoe iedereen in Friesland stemt, hoe is in deze regio stemt. Ja, het ben altijd toch wel bijzonder jong.